We moeten ervoor zorgen dat de kwaliteit en de kwantiteit voor de iets gewoon goed blijft. Dat de branche gezond blijft. En dat als er mensen die beginnen te stunten met je lesprijzen, dat we dat zo vol mogelijk voorkomen. En wil je geen wildgroei weer in rietskwallen hebben, dan moeten we eigenlijk zorgen dat dit soort dingen niet meer gebeuren. Wat dus de laatste jaren heel veel gebeurd is dat heel veel door het UWV bekostigd is. Mensen die zeg maar, met een bonus bij een bedrijf ING had je dan in. Mensen gaan eruit en dan komen ze bij de UWV en dan via de UWV kunnen ze dan instromen voor rijinstructeur. En die bekostigen dan een hele hoop dingen. Toen had we rijinstructeurs nodig. En vooral voor het B-traject, voor het autotraject. En dan op een gegeven moment rekkert die markt wel vol natuurlijk. Ja, en dan kun je op een gegeven moment zeggen, als ze dan die mensen hebben nodig hebben, ja, dan kunnen ze voor zichzelf beginnen. Maar dat betekent wel dat ze dus een begin leerlingen eigenlijk onnemen moeten, maar hoe doorstaat. En dat doen ze dan vaak met goedkopere prijzen. En daar komt het dan het probleem voor ons dat wij eigenlijk op een gegeven moment mensen minder op de auto's krijgen. Je hebt altijd mensen die gaan onder de prijs zitten en die verdienen er eigenlijk heel weinig aan. Maar ja, die komen dan later daar met in de problemen. Je moet er wel je brood mee verdienen, ja. En als je dan geen goede lesprijs vraagt, ja. Nee, we blijven gewoon op diezelfde prijzen zitten, want we moeten het rijinstructeurs met ook betaald worden. En als we goedkoper rijden gaan, dan kunnen we lekker goed het personeel stilzetten gaan of de auto stilzetten gaan, want dat had geen zin. Dat kost geld.